De karakteristieke iep in het Frieske landschap is een vaste weerde in de BM-singels. Om dat zo te houden, inspecteren de iepenwacht elke BM 2 keer per jaar en gaan ze op zoek naar een keverke. Iepziekte, dat is een vrij besmettelijke virus onder de iepenbjem. Die verspreid wordt door een keverke. Alleen de iep had nog een kenmerk, die had wattelcontact. En via de wattels kun je dat virus ook overbrengen naar de buurbjemmen, zeg maar, de buuriepen. En zo kan de iepziekte heel snel verspreid worden. Controleren we even. Binnen zwarte puntjes ook zichtbaar. Ik ga direct om. De inspectierondes in de waarden werden dus net verneerd. Mochten we hier bijvoorbeeld niks aan doen en we laten dit gewoon gebeuren. Deze hele single, hier staat voor 80% iepen in. Doen we hier niks aan, dan is het in peer hier, is die hele single is maar, nou ja, dan ben de iep makkelijk verdwenen. Dan ben die wij. En omdat de iepziekte zo besmettelijk is het belangrijk dat wij naar elke BM die we onsnijden of controleren, dat we het gereedschap werd ontsmetten met alcohol. En hier is 20 lien had er een hele grote explosie geweest van iepziekte. Werd er een hele volle iepen verdwenen binnen uit het landschap. En het is een vrij bekende Frieske BM die dieren echt thuis zet. En door die controle proberen we dat binnen de perken te houden met een uitval van ongeveer 1% per jaar van het aantal iepen die er binnen.